Heerenveen verleert dit weekend alweer voor de 5e keer op Riegen. En de druk op trainer Kees van Wonderen neemt alleen nog maar ta. En datzelfde hield ook voor George Ulte. Nooit verlies van Cambuurtje in Jong PSV. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Het gaat weer mis in de opbouw. Het is weer Safir. Het is Jong PSV dat op voorsprong komt. Land die helpt uit van 20 meter hoe de groen. Het is 2-0. Er wordt hem hier strobreed in de waailijn. Van Beek en Bogniewicz. Dit is Bogniewicz. Bruinmeid Scott. Ja, hij komt erin. Is het Van der Water? Nee, het is Van der Water. Ja! Sylvester van der Water. FC Twente speelt het ook net goed. Oh, dan komt hij denk ik ook wel. Een onverkeerd terug, Scott. Het is 3-2 en dit is de schuld van de eigen Cambuurfans. Goal komt er vastzet. Overhalen, Mark. Och, wat een mogelijk iets is. Van Duiven met de kopbal en dan is het clear. Pas op, Flap. Oh, Flap scoort. Terug de voeten van Andries Noppert. En is het een ketser van Noppert? Ik denk het wel. Ja, en de heren die zitten er alweer klaar voor. Andor Faber, Roelof de Vries en ik zei het net zo vaak, maar uw speciale gast, de ontdekker van Tjee Nunnely, Wim Anker. Nou, B.O. der Grutskop. Ja. Ik vind dat een suggestieve vraag, maar daar oer letter meer. Mooi dat je er binnen, Wim, want je woont in Skingen. Hemelsbreed is dat ongeveer 15 kilometer van Ljouwertaal. Dat ried je normaal sprutsen in 20 minuten. Maar je belde mij krek voor de uitzending op. Arjen, ik ben verdwaald. Wat wie er onderhoorn? Verkeerde uitslag, meer wie het net. Maar ja, ik heb even een omwaaien, maatje moeten, maar... Ja, maar even uitlezen, even een beetje context. Normaal sprutsen, dan wil je rieden toch een chauffeur. Ja, maar de vrouw hier zei van, lang. nou Wim, het ken ik wel eens een keer zonder chauffeur. Ja, Jantien zei het altijd van, jij bent verwend geweest in je leven. En op dat punt klopt dat wel. En, dus ik heb nooit om me heen, jongen. We gingen altijd in die rieden, privé en zakelijk. En nou ben ik wat meer ontrieden en nou ging het een beetje mis. Ja, nou goed, een vergissing is menselijk. Ja. En je bent er. Ik gelukkig, ja. Vind ik leuk dat je dan van tevoren van de uitzending wat vertellen en dat hij dat dan in de uitzending even onhelpt? Vind je dat sympathiek? Dat is een natrekje. Maar ben je nog altijd een fan van Tjee Nunnely? Ja, ik ben zeker nog een fan. Alleen dan ga je het niveau van Willem II in de gouden tijd van Willem II, Keulert links, Nunnely rechts. Dat het er net meer hellen. Maar Hans en ik dachten, hij is een hier blesseerd geweest, 4 geblesseerd geweest. Hij komt er wel weer om. Nou, zijn ijver en zijn werklust is fenomenaal, niks op aan te merken. Maar hij komt net langs zijn man. Nee, dat is redelijk belangrijk, toch? Dat ja, is wel... Hij is Roos Boeten en er komt maar weinig assists. Dat is wel een minpuntje voor een Roos Boeten. Scoren? En nou, hij had het ook inmaken. Ik weet het niet eens, maar... Ja. Nou goed. Ja, het ging go ahead, laatste wedstrijd vorig hier. Ja. Nou ja, goed. Het erin Wat maken, een advocaat kan direct wel eens nooit zitten. Ja, dat is een lastige constatering. Goed, laten we er vooral een positieve uitsturing van maken. Want ja, toch? Een amusante, positieve, fleurige uitsturing. Ja. Het is absoluut net dus... Ja, het is absoluut net zo dat wij willen dat de beide trainers de deze week nog uitvleren. Nou, maar bij twijfel ik daar wel eens over. Maar... Nee, zeker niet. Maar wordt dit de week van de weerhiet van Kees van Wonderen, Roelof? Nee. Niet? Nee. Dus echt als ze verliezen van NEC is er nog niks aan de hoorn. Nou, nee, dat is wat oors. Maar hij blijft wel zitten. Is dit al een stelling? Nee, nog net. Ja, ik denk dat ik als Heerenveen van NEC verliest, dat Kees van Wonderen er dan nog wel zit. Dat denk ik nog altijd wel. Ik al raast het publiek en de supporters om een oren trainer. Nou, de boesdoekjes, sprekkoren. Mijn mening al doen. Ja, dus is er nog altijd achter. Nou ja, ik hier wel. Ik zei dat je vrienden wieken. Jo had het natuurlijk zien. Jo zou natuurlijk elke week naar de podcast. Ik zei het publiek wat hem scamje. Dat ze mij witte zakdoeken of boetlakens of wat, weet ik veel wat het wie zitten te smieten omdat ze fot willen. Want ze willen dat Kees van Wonderen voortgaat. Nou, vervolgens op, nou ja, zoals uw collega Geert Vertuin zei, het riool, Twitter of X, zoals het zit weer nog steeds maten, kreeg ik dan een lading om je heen van mensen dat ik dacht,
ik ben de enige in Friesland die even Kees van Wonderen zit. Maar als je wat op Twitter zetten of op X, dan kun je dat natuurlijk ook wel een beetje verwachten. Maar waar ik heel nieuwsgierig naar ben, want Anker, jou heb ik een seizoenskaart, te jaren met jouw broer. Zie je het niet misschien beiden echt te zwaaien met witte boesdoekjes? Nee, zeker niet. Dat hebben we nog nooit. Vol met gele kaarten vaak. Ja, rode kaarten. Geel en reed, maar nooit. Maar die witte, ik heb me vreselijk ergeren daarom. Je bent supporter, het is viesten te betiet. We gingen toen ook 6 wedstrijden spelen en dan begin je dus al met... Casey rot op. Mijn vlaggetjes die voor een sfeeractie bedoeld werden, gaan je nog wapperen en die vreselijke teksten. Ik heb me de deel erger van. Riemen die zei vroeger altijd van, wij zijn een club die niet snel in paniek raakt. Nou, daar is ik nog helemaal geen reden voor, want we hebben nog... nog maar 4 keer Verlennerbrieven. Dat klopt, maar we hebben nog zo'n 20 wedstrijden te gaan. En ik hier op rekening altijd een heeg cijfer. Dat is 81 punten. Dat moet genoeg wezen. Ja, maar je moet er nou net in paniek rijden. En Van Wonderen net ontslaan, restig blijven. NEC trouwens, uit en thuis altijd een vervelende tegenstander. Maar goed, mijn broer die skillen mij van de moment ik nog even. En Hans zei, voor mij is het kernwoord naar Twente perspectief. Want, lichtpuntjes, stapjes maken. Mijn televisie die het net, al het eerste ik kom net omkrijgen, maar Hans hier de wedstrijd live jongen. Ik heb die stem wat te lang jet. Ja, op een radio. Hij ook niet lang naar Arjen? Ja, overdosis de boer. Ja, en dan Jerk nog eens komen. Nou, ik heb medicatienaam. Ja, dan wil je deurwurg. Stichting Correlatie weer hij bed en ik liep van de morgen weer een beetje daar. Ja, maar vervolgens riet je naar jou en dan kom je in Jenne Waterloo. Wie toch nog wel verslag. Ja. Stevige medicatie. Hey jongens, Juster, een speciaal moment. Een mooi moment. De première van De Tocht. En toet bekend Friesland, toet bekend Nederland, wie erbij aanwezig. Ik meestal uit de sportwereld. Art de Graaf, had ik begrepen, wie bij de première van de musical De Tocht. Ik even te Napel. Wie stou ik uitnoegen? Nee. Nee? Rolof, wie stou uitnoegen? Nee. Meneer Anker, wie in jou uitnoegen? Ik wie zeker net uitnoegen, nee, maar ik net. Nog een jaar lang vastzitter West van Boen van Eastclubs. Ja. Dus je hier eigenlijk wel nog ik verwachten. Nou, er ben gelegenheden genoeg nog, dus... Ah ja, dat is exact. En Rolf Koeik net. Had je het nu nodig gekregen? Nee, ik heb hier niet nog gekregen. Nee. En Dook Koers natuurlijk net, want Dook zie je het hele weekend in. Nou, net het hele weekend, hè? Oh. Daar trui ook eens weer wel klein mee. Maar wij weer eens... Duinen zaten. Duinen zaten. Ja, ik zeg nog een foto voorbij komen. Dus zie je het in een aparte auto. Ja, ook denk daar is de foto ik nog even erbij. Nou ja, die moet er sowieso opzetten. Maar fijne auto? Ja, mijn vrouw weer een weekendje vast. Ik vrienden ook natuurlijk naar Belfast, dus nou hier mijn vrouw vast. Dus ik denk, nou, wat zou ik eens even maar mijn dochter, ik kan dochter van Sijsbeek even naar de Duinen zaten. Hartstikke gezellig. Was toch mee weten? Nee, dat is het en de tocht, wie ik leuk, maar wie er nog een aanleiding om daarop te beginnen dan? Dat wie de première. Oh, dat was. Is dat een leuk weekend hoor, Andor? Ja, zeker. Of vies je dat een suggestieve vraag? Nou, dit keer nog. Ja? Maar want ook stelt vaak suggestieve vragen, hè? Ja. Nou, de trainer van Cambuur. Nou, in ieder geval al een vretejoen. Waar het me verwieten al het eerst. Ja, maar wat is er even... Jo had natuurlijk een heel soort vragen gesteld in jouw beroep als advocaat. Wat is nou een voorbeeld van een suggestieve vraag? Ik vind na 3/4 vraag je, ben je fan van Shane Nunnally? Vind ik al vrij suggestief. Dat is wel een voorbeeld van een... Ja. Het is een vraag stellen waarvan je eigenlijk het antwoord wil weten. Hoe wie jouw reis je naar daar? Dat wie eigenlijk een suggestieve vraag. En mij een lichtelijk negatieve ondertoon. En is want... Is dat zit er een suggestieve lading hoor, die vraag want? Alleen nog maar de vraag want. Ja, enig gebrek aan vertrouwen ook. Oh. Zullen we hem even jaren? Dan kun je wel letter even naar je vragen of dit een suggestieve vraag is. Van mijn oordeel, ja. Jos, heb je spijt van je beginopstelling? Nee. Want? Nou, dat is een hele suggestieve vraag. De eerste helft hebben wij niet zo gespeeld doordat we andere spitsers vorige week hadden. Nou, dat was hem. Heb je spijt van je beginopstelling? Nou, dat is een suggestieve vraag. Eigenlijk wie, want. Of net? Nou, ik op zich, daar ben je verslagjouwer voor. Ik vind het op zich wel een vraag die de kern rekt. Ja? Want even voor daar een beetje context, Andor. Waarom stelde je die vraag? Omdat in het voorde nog wel wat discussie wie over de opstelling. Vooral van, komen er verdieren in de wikselzone, ja of nee? En het feit dat clubtopscorer Milan Smit, 6 doelpunten, niet zo'n wedstrijden, dat hij op de bank ziet en Roberts Uldrikis
een basisplek krijgen. Ja, en elke Nisai van het probleem leidt vooral achterin. En dan wisselt hij zijn clubtopscorer. Ja, nou ja. Dat is de context die je hier bij Jan had. Ik zou al beginnen aan een oordeel, maar nee, dat is de context die je witte had. Ik vreeg me Jondal, had je de eerste helft te zeggen, waarin Milan Smit dus op de bank ziet, die kamer in het skoft in, had hij daar de speed van hier, want de eerste helft wie min, heel min. Ja, maar hij reageert een beetje als onsketten wielt. Ulte. De druk zit erop bij Ulte. Ja, geërgerd. Hij is geërgerd. Zeker, ja. En dat heeft natuurlijk ook meerdere oorzaken. Ja. Die karakter. Dat sluit ik net uit. Maar vooral de prestaties die het overvallen. Ja, en het feit dat de wedstrijd stillijn had, dat kwam u natuurlijk echt totaal net uit. Dus daar zie ik nog wel wat frustratie bij hem, denk ik. Vond je daar ook wat van, José? Daar vond ik wel wat van, ja. Wat vond je ervan? Maar weet je wat, dat doen we aan zijn. We doen eerste stellingen. Roelof, ja, first things Ik first. vond het al lang door. Past niet in het draaiboek? Nee, past niet in het draaiboek. En ik beheer het draaiboek. Dus we beginnen maar de stellingen, jongens. Kwart antwoordje. En dan kunnen we daar letter altijd weer op waarom komen. Het is jouw favoriete onderdeel, dat weet ik. Ja. Goed zo. Roelof, we zetten met uit aan. De wedstrijd in NEC bepaalt het lot van Kees van Wonderen. Nou, dat kan ik al zijn, hè? Ik Ik net eerst een nee. vraag stellen en daarna dan ik nog maar een stelling we hebben waarom komen. Ik vond de stelling van vorige week beter. Ja? Ja. Die is dus zelf betocht, toch? Wim, waar vjochte jij eruit? Jos Ulte of Kees van Wonderen? Ulte. Ulte. Is toch geen stelling dit? Nee, dat is gewoon een keuze. Andor, wollenstelling. Oh. Cambuur spelen toevalvoetbal. Nee. Wim, Henk de Jong is de ideale trainer van Heerenveen. Nee. Andor, Henk de Jong is de ideale trainer van Cambuur. Nee. Nee? Nee. Jongen, ik weet net of ik dit al hier wel serieus neem, maat. Goed, Roelof. Pelle van Amersfoort is de beste spits van Heerenveen. Nee. En de laatste is voor Wim. Fjouwer 4 Ien wordt de nieuwe speelstijl van SC Heerenveen. Nee. Nee. Dit was een hoop nee. Het is eigenlijk alle jaar nee. En één keer Ulte. Ult nee. Is er een instelling waar zelf ja op staan hier is het? Ja. Oh. Ja, dat hier wel die, ja. Maar goed, zien Excelsior wie het belabbert van SC Heerenveen. Hast u er enigszins begrip voor dat Van Wonderen zo defensief uiteenset is, maar qua spul wie is het in FC Twente? Ja, het weer inderdaad belabberd in Excelsior. Het voelt me trouwens wel op dat dat een mooie, frisse ploeg is, maar heel knap combinatievoetbal. He, ze verrassen nou Steenlo vijfde, hè? Ze winnen van Sparta. En dat gaat maar terug. En dat vond ik heel knap. Wij winnen wel onder de indruk. Heerenveen, wie trouwens, ik min. Nee, ik begreep die opstelling. Ik heb het zelden meemaken bij Heerenveen, die opstelling nou bij Twente. Maar mijn broer had de hele wedstrijd jongen en we hier een protte contact. Maar Hans... Maar Jo hier net een goede commentator op de radio. Ja. Die alles haarfijn uitlijn. Ja, maar ik miste wel wat. Het beeld. Maar Hans was heel tevreden door de inzet, de werklust. En hij zegt, nou ja, het systeem wie net onvallend. Maar behalve ontzettend jammer die bal van die hier op het hem hadden. Ja. Want dan heb je de 0. Maar is het te begrijpen? Heder, Ja, Maar het is toch helemaal net fjouw of 4 wien wat Heerenveen speelt? ja. Nee, Ja, helemaal net. hij Het is gewoon speelde fjouw. fjouw Het is 4-4. gewoon fjouw rijden. Alleen dat is maar correct hoe je op dat moment sting in en hoe compact is. Heerenveen spelen volle compacter. Er zit meer beleving in. Ze wonen meer duels. Ze staan dichter op elkaar. En de Ja, trein. dan kun je direct fjouw 4 wien van maatje. Maar het is uiteindelijk Ja. gewoon met dezelfde spelers die dezelfde plakjes staan. En de middenvelders stonden Alle nog. treien ietsje op een oorplakje. Maar zo aan de andere kant, je hebben zelf verschrikkelijk volle goals zien. Dus ik 16. begreep dat wel. Maar ja, nou, in NEC moeten ze gewoon weer mijn orenopstelling beginnen. En Nicolaescu gewoon weer spelen. Ja. Gewoon een dingetje, Anke, want het is toch een Zandje, beetje strijd altijd tussen jou en jouw broer. Verneem ik hier, want toen jouw broer je te gast weer, die op een jaar hem heel bot als de betere helte, zeg maar zeggen. Maar dat jou nou heel tijd vromvallen maat op de mening van jouw broer hoe die wedstrijd, omdat jou het net jongen ha. Wat zei dat? Ja, Of is dit, wacht even. Is dit misschien... Is dit een? Is dit er een? Nou, dat is een hele suggestieve vraag. Ja, het is een suggestieve Is dit een vraag. Rien?
Nee, ik heb helaas net zo'n alleen nog de gearvetting, maar dat wie die weer viesten te kwad. Dus ik heb er net letterlijk en figuurlijk, ik heb er geen beeld bij, maar Hans weer heel enthousiast. Ja, maar vooral het knokken, denk ik. Ja, maar het Hans vjochtje zei van dat elkaar. er is weer vuur en er wordt weer knokt en de onderlinge non-verbale reacties tussen de spelers. Hans het oer al op letten en hij zei het wordt meer een team en hij zei eindelijk de selectie zoen en compleet. Het centrum, Bogniewicz, Van Beek is weer hersteld. Dat is ook heel wichtig. Oh, dit is toch een opbeurend verhaal om deze Ja, maar Hans en ik zijn, ik zie weer perspectief en hij wie echt onder ik de ben hier indruk. misschien beter Hans uit nog Ja, nee, maar echt. En ik vind jouw vieven is het sneun. Nou, dat is ik wel een aardige tijd, behalve voor ondernemers. Wij hebben altijd jou wachten, hè? Ja. Maar goed, jouw vieven. En ik vind de mensen moeten massaal komen. Je moet je club net op, Jan. Je bent supporter. Ik die mensen die met die vreselijke witte doekjes wapperen. Je bent supporter en de stam van dat wit is support, steun. We hebben niks van mensen die juichen bij Fjouwer 0 voor en 6-0 voor. Je moet er wezen als het mengeert. Je moet er wezen als je achtersteun. Ja, maar goed, dat de trainer maar eruit. Ja, nee, dat kan barren. En dat vind ik vind dat heel kortzichtig. En Ja. het past. Het is niet des Heerenveens. Er werd bij Heerenveen in de regel net een trainer ontslaan na 6 van wedstrijd. Ik vind de ergernis aan Grut, omdat dat dan rochter wordt onder trainer. En ik vind dat een beetje simpel, want de kritiek is dan net echt heel specifiek. Het is al een beetje containerbegrippen in de zin van, Fico blijft Valentum in punten, er is geen chemie. Nou, Nee, wat dat is dat is dan? zo. Nee, Maar- dan heeft de wedstrijd toch echt in Excelsior. Ja, dat het wie toch echt een stream in de wedstrijd. En dat boen eigenlijk liep Ja, al in het maar- begin van de competitie. Ja. Die eerste helft is in RKC, wie goed, maar die tweede helft, daar roende zelfs Ja, maar ik hier zie de blosjes op de wangen van Lilkens. Ik zeg niet dat het net goed is. Nee. Nee, maar dan is de volgende conclusie de trainer maar eruit. En dan is de vraag, oké, als de trainer eruit kun je dat dan beter? Ja, dat denk Nee, ik dat dus weet net. je natuurlijk nooit. Maar als de vraag die je jezelf stellen moet is Kees van Wonderen in staat om het tijd te doen keren? Dat is de vraag. Nou, het is toch van net? En als je daar vertrouwen in hebt, dan moet je maar hem terug in. Ja. Als je daar geen vertrouwen in hebt, Ja. dan moet je ermee ophoren. Wat denk je toch van net dan? Nou, ik denk dat er iets heel oor speelt. Ik denk dat er Donwaai geen yield is om hem heen te gaan. Want dan moet je hem oorkeepje en je moet een nieuwe trainer omstellen. Is de ideale trainer wel beschikbaar? Heel suggestief. Nee, dat is niet suggestief. Nee, dit is maar- gewoon... Nee. dat wist ik En dan toch moet je... En dan moet je... Het kost... Nou ja, goed. Nee, Het maar kost als toch het- een heel miljoen euro? Ja, het zou best wijzen kunnen dat het is. Het zou ik net zo wijzen kunnen. Ik zijn Heerenveen, hij had toch altijd een heel oorbeleid hoorn. Ik herinner me dat Foppe de Haan een seizoen begon met 1 punt uit 8 wedstrijden. Maar Johnny Jansen kregen die een. Ja. Jurgen Streppel kregen die een. Ja, Jan de Jonge kregen die een. Uiteindelijk. Older Riekering kregen die Ja, een. maar dat wie wel... Er wie een heel volle dingen op on te merken. En dan net alleen nog maar nederlagen. Dus de communicatie wie net goed, het moest weer strenger. Maar Jurgen Streppel, Older Riekering, daar kunnen we wel een jaloere podcast om maken om te vertellen wat er al je mis maar weer. En dat is het bij Kees van Wonderen. Vind ik net. Behalve dan die containerbegrippen als ik in chemie. En dan denk ik, ja, maar werk naar Tavoe. Ik erg me dus een beetje op die kritiek op Kees van Wonderen. Maar ik erg me er eigenlijk nog meer om dat die kritiek op de trainer grutter is en massaler is dan de kritiek op de bestuurders. En nou krijgt dat Ferry de Haven. Want het probleem zit volle grutter en volle jipper wat betreft de financiën en de mogelijkheden die Heerenveen had. En daar zit echt volle meer het probleem. Daardoor is Heerenveen in de Aro, het zien je hier, een beetje afvlakken van een goede subtop en naar een matige middenmotor. Nee, daar dat zit is, het dat is daadwerkelijk duidelijk. probleem. Dat is duidelijk. En dat punt is natuurlijk ook al meerdere keren makken. Uiteindelijk wint FC Twente toch een doelpunt van Michel Flap. Het wie trouwens geen fout van op het, hè? Nee, je hebben Michel Flap wel jij Ik toch? vind het een suggestieve vraag. Nee, is dat een suggestieve Ja, stelling? dit Nee. vind ik... Dit vind ik erin. Het wie geen fout van Noppert. Even jaren naar Michel Flap. Ik sprak hem net, ik zei, het was een lastige bal voor je. Ik vind dat hij, natuurlijk, het ziet er ongelukkig uit. Het is ook een beetje nu zoals die fase waar hij in zit. Maar het is gewoon een goede keeper. En hij ziet hem niet en hij gaat als een zwabber wanneer hij hem ziet door zijn benen. Ja, dat is rot. Ja, is het gewoon een mooie goal of is het een blunder? Zo in de midden laten? Als ik daar wie zoek, wordt steeds het is een mooie goal. Nou ja, ik schiet hem. Het is een zwabber. Natuurlijk heb ik een beetje geluk nodig. En dat geluk heb ik op dit moment. Maar zoals ik zei, ik weet niet of je hem al teruggezien hebt. Maar je ziet gewoon dat hij voor mijn haai staat in de baan van het schot. Hij ziet hem niet aankomen. En voordat hij hem ziet, daalt hij naar de grond. Ja, dat is... Ja, dan is hij ook 2 meter. Hè. Dan is het natuurlijk wat lastiger om die bal snel tegen te houden. Ja, geen flater dus.
Nee, Dat ben je natuurlijk 100% wel. Oh, sorry. hij is mild, ja. Ja, Het is mooi dat Flap weer scoort. Vorig jaar het er geloof ik 8 keer pelen laat rekken, hè. Dat we sneu gewoon en begonnen rond aan wat te scoren, maar hij doet het weer goed. ja. Maar wie het een flater, wie het een blunder van Noppert? Noppert vorig jaar hier man. Ik heb die geervetting van Feyenoord uit die 0-0 nog gezongen. Volgens mij heeft het 10 reddingen die vrijwel onmogelijk waren. Dat had er niet meer. Nee. Ik heb wat statistieken van En Noppert. toch moet er gewoon voetballen sneuen. Dat ging ik vanuit. Ik heb wat statistiekjes van Noppert. Hij had het percentage reddingen is 54,1. Daarmee is hij nummer 6 van de Eredivisie. Vergelijkbaar Ryan, de keeper van AZ, die zit op 1 maar 84%. Zakelijk dus het verschil. Dat betekent dus eigenlijk dat ongeveer 1 op het wascoten van Boet Section, die gaan er bij Noppert op dit moment in. Dat kennen. Dat is echt hele minne cijfers binnen dat. Dus het is net alleen nog maar dat je denkt van, oh ja, je gevoel. Maar als je naar joggen, dat bent te volle ketsers nou momenteel. Ja, ik doe het net zo vaak, maar soms dan wordt er wel eens wat zijn. Als de uitsturing nog net begonnen is en dan... Nou ja, dat wordt dan in vertrouwen verteld. En dan refereer ik daar nog wel eens om als de uitsturing dan gaande is. Vooral gaande de uitsturing, Roelof. Ja. Zou je de stoof van... Ja. Nou, nog 1 ketser van Noppert en dan wat Mickey van der Hart erin. Ja, dat vind ik echt. Ja, wat ik van de uitsturing is, dat vind ik over het algemeen tijdens de uitsturing ik nog. Hè? Dus dat was me wel op bevreegje. Nou ja, ik vind hij had nou wel te volle ketsers. Te volle blunders gewoon. Maar Michel Flap jou toch zelf on. Dus die Tom Hayes die ervoor en Bogniewicz die heel in het zicht. Ja, dat is al je leuk, maar wie gewoon een flater. En hij had er nou te vol gewoon. En het zat er gewoon net. En ik ga alle vertrouwen in dat het wel weer goed komt met Noppert. En dat hij aast wel levering gaat. Maar dan mag je hem stilitten. Nou, had je er vertrouwen in houden. Ik zie Als je hem eruit haal je, dan werd de klap natuurlijk nog volle gutter van Noppert zelf. Dan ging je van de wedstrijd in Argentinië ging je naar de bank. Met alle consequenties. Nee, maar ik zie het net nou, hè, voor natuurlijk iets. Nee, als je nou weer eens een keer een grote flater maakt, dan wordt het wel eens kwartier om te zeggen van nou, maar dan is er een tendens. Dat zit dan het wel. Daarvoor is de status van Noppert vierst naar de grut. Natuurlijk. En we weten toch al echt net op de bank zetten. Mickey van der Hart, die weten we toch wat hij in een hoes heeft. Mickey van der Hart, dat is de keeper van FC Emmen. Nou, die is zo slecht voor het team. Ik vind het een prima tweede keeper. Ik wil heel suggestief. Maar Noppert die wordt er echt naartoe hellen. Nee. Boppen dat. Nee, nou net. Nee, en ik net. Natuurlijk niet. Ja, nee, nou net. maar dat zie ik toch ik net. Nee, oké. Ik net nee, nog in je ketsen, want zijn status is gewoon te goed. Ja, Wientse krijgt nog even op de kritiek op Van Wonderen. En ik vind wel, werkt me wel bot onerger hè, dat we sneunt in Twente. Dat je in de 64e minuut kom je dus via die vervelende goal kom je op 1-0. Dan speel je een redelijk goede wedstrijd. En dan zit ik dus de hele tijd op een bank van man, wissel nou toch eens. Doe nou eens wat. En wie zit er? Ik riep ook luid, want ik zie het alleen nog. Ik zei, wie zit er links van je? Wie zit er rechts van je? Doe iets. En dan komen die wissels erin. 82e minuut. En dan denk ik, daar begreep ik helemaal niet. Nee. Hij is heel conservatief. Ik zat Deon erg. Ja, ik. Dat snap ik. Dat snap ik volledig. En breng dan Karlsbak ook nog in. Want die het snel niet. Ja. Want die het snel niet. Ja. En wat er nou gebeurde, want Twente wie oppermachtig. Hè? Die stieren haast om te vallen. Heel mooi de helft van SC Heerenveen. Als Heerenveen dan de bal herovert, dan moeten ze soms nog 80 meter rennen om in ieder geval een beetje in de buurt te komen van Oenerstaal. Ja. Maar als je echt wat willen, als je echt wat forceren wil, die liedmaker moet komen, dan zou ik zeggen, Karlsbak had in elk geval de snelheid. Die is volle rapper als Nicolaescu. Zet die er aan in. Maar dan is het vertrouwen in Karlsbak dus wel echt heel Ja, maar dat is wel een conclusie, hè? Ja. In Excelsior vond ik het ook al nuver, want toen 10 minuten, een kwartier voor 10, mocht hij nog 1 keer wisselen. Ja. Je staat 2-0 achter, dan denk je alles of niet. Dat je nog maar 2-0 of 3-0 of 4-0 het skipping in. Zo komt het betrouwen er ik net. Hij had toen scoort bij Utrecht eruit, hè? Op die voorzet van, hoe heet die, Witteveld. Ja. En toen dacht ik, nou is het er doorheen. Want toen heeft hem een keer Klasbak neemt. Ja, dat is lang. Dat is heel lang. Ja, weer een mooie formulering. Maar ik moet eerlijk zeggen, als voetbalman, als het erin komt, ik heb tot nota nog net 1 moment zo'n bij Karlsbak, dat ik zeg, een oorname, een oerstapje, een prachtig paasje, wegdraaien. Ik heb nog net 1 moment zo'n dat ik zei, het veel meer als een beers. Nee, zo is het. En dat is jammer. Ja. Het is bijzonder spietig, want hij kost 2,3 miljoen euro. Net zo'n. En bij Walemarkt natuurlijk, die kon je bij Feyenoord ik al wel. En
Nou ja. Ja, maar even hoe die spitsen, want hij is net de enige. Want naast hem zit Ion Nicolaescu, kost een 1,3. Ja. Als je bij elkaar optellen, dan kom je dus op 3,6 miljoen euro. Ja. Dat zit op het bankje en er zit een veredelde middenvelder die het zelf zei van Pelle van Amersfoort, ik heb in Polen, ik wil eens in de spits stien. Ja, dat is best, maar het is net een echte spits. Spelen in de jeugd vind ik in de spits, dus wat dat betreft net heel raar, maar... Ja, ik snapte elkaar op mezelf weer. Het pakte ik net zo heel verkeerd uit. Alleen nog, je gaat wel je yield op de bank zitten. En dat is natuurlijk voor Soer. En bij Karlsbach kun je nog steeds, ook heel lange adem. Maar wordt het zo langzamerhand wel een beetje kort adem, hè? Ja, nou ja, precies. Ik vind Heerenveen liep het nog wat op Ajax, hè? Die kapitaalvernietiging. Nou, is toch zo? Via het net Karlsbach, die heeft wel alle voorwaarden. Alle voorwaarden. Ja, op zijn leeftijd is hij beter... Een Haaland. Als Strand Larsen. Strand Larsen. Ja. Dat wil al heel iets zijn, hè? Maar goed, jongens, nogmaals, er zit een enorme druk op de wedstrijd van komende snuur. Chin NEC. Dat valt dus wel mij dat ik de heren aan tafel hier. Er zit dus totaal geen druk op de wedstrijd van onkomende snuur. Chin NEC. Ze hebben 4 keer verlen. We willen net vol op de zaken vooruit rennen. Maar mocht Heerenveen verliezen, is er nog net een soort onhoorn. Nee, jongens, ik zeg beelden bij ESPN. Van een training bij SC Heerenveen. Het wie 21 graden, maar de gevoelstemperatuur weer min fjouwer. Denzel Hall die kreeg een licht tintje op het ankel. Dat die hem zeer, maar Van Wonderen zei gewoon trofvoetballen. Hij jou toevallig zien of net? Nee. Dan zal ik het muziekje te vertellen. Door de eigen maar dicht, het is hetzelfde als de sneeuw te doen. En Denzel Hall die gaat zitten en om 2 keer thuis zei Van Wonderen dan, loop niet zo te janken joh. Hey Denzel, loop niet zo te janken. Ken dat? Of is dat inherent onder de situatie waarin Heerenveen nou zit? Vrees dat om mij? On je in beide, want je bent beide zo positief. Je hebt kind als de blommen. Nou ja, Jo als secretaris van en ik als voorzitter van de fanclub van Kees van Wonderen, dan zie je dat ook gewoon kin. Ja, het kin. Het is voor de sfeer natuurlijk net stimulerend. En ik heb wel kritiek in Jet natuurlijk via hè, dat men zei van hij mag wel eens wat meer schouderklopjes uitdelen. Hij mag wel eens wat positiever zijn, wat meer zelfvertrouwen geven. Dit helpt dan natuurlijk net. Maar dat komt natuurlijk door de hele situatie rondom Van Wonderen. Daar is ik net doof en blind voor. Die zit in een hele lastige situatie. Maar Ja, en natuurlijk best komt dat hij het volle vaker bad, maar dat het nou toevallig een keer verslaan wordt door de camera's. Dus misschien is het helemaal net zo bijzonder. Nee. Nou ja, wat Anker ik zei van mij Van Wonderen. Er was natuurlijk een pittige analyse van de Ljouwte Kranten van collega Sander de Vries. De wedstrijd in Excelsior. Ja. Hij had de messen geslepen, maar dan kom je natuurlijk een paar dagen later bij het persmoment om weer vooruit te blikken op de eerstvolgende wedstrijd. Maar dan is Van Wonderen wel echt een echte professional. Die houdt hem ook aan hoorn. En geen enkel probleem. Hè? Hij houdt hem nog krijgt geen compliment over van goed stuk. Dat had hij dan nog krijgt net. Maar hier hij dit skreun bij Jurgen Streppel. Dan hier Sander nou ik was stift aan hoorn. Nee, maar dat is als ik Kees van Wonderen praat, daarom is mijn kritiek ik mild. Omdat als ik Kees van Wonderen praat hier, ik betraap je hem eigenlijk. Ik geloof net dat ik hem 1 keer betrapen heb op iets onzinnigs, of iets doms, of iets waar ik het totaal aan mee eens ben, of iets wat feitelijk net onjuist is. Dat hier bij Streppel hebben we dat meerdere keren horen, bij Olderikering hebben we dat meerdere keren horen. Ik had bij Roy Jans van horen, ik denk, wat doet nou in vredesnaam? Maar dat heb ik bij Kees van Wonderen net. En dan kun je nog wel, daarom kom ik heel dit wel op die containerbegrip, drie keer in chemie en hij mat wat meer vaker een schouderklop. Ja, het zullen al hier misschien wel kloppen. En ik zie net dat hij daarna Johan Cruijff onder de trainers is. Maar ja, ik vind het al een beetje vage kritiek. Oké. Dat is wel mooi. Ik snap het. Ik heb maar toch makkelijk ook nou, hè? Ja, natuurlijk. Maar toch wil ik een beetje op de zaken voor u erin. Gewoon omdat het een podcast is en omdat het leuk is. Ik denk dat ik het antwoord al weet. Waar zou nou de ideale opvolger wezen van Kees van Wonderen? Jim Wollen natuurlijk, dat hij heel duidelijk maken. Jim Wollen graag dat hij zit en bloot. Maar als hij er nou toch uitvlogt, want ja, Jim zit er net op de stoel van Ferry de Haan. Ik neem een paar namen. Ik vind het wel heel suggestief. Ruud van Nistelrooy. Zou dat een goede trainer wezen? Nee? Gelukspet op en Ruud van Nistelrooy voor de groep. Anker? Ben ik nog net ontdaan. Nee. Eerst maar bewijzen dat het een goede trainer is. Ja. Ik noteer op een nee. Die in bij PSV. Ja, maar zoals hoe goed het nou gaat. Ja, maar als ik just hoeveel meer er in de spelersgroep investeerd is. Ja. Oké, maar ik heb een nee genoteerd. Erwin van der Looy. Erwin van der Looy. Nou ja, toch trainer van Jong Oranje. Had meerdere toernooien mee maken.
Anker? Nee. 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 Roelof? Ik nee. Ja, misschien wel een goede trainer, maar jeetje, moet ik jou dus nou antwoord op de vraag of er verlooy eventueel mogelijk Kees van Wonderen opvolgt? Ja, dat klopt. Ja, het is een podcast, hè. Henk de Jong? Nee. Nee? Nou, dat hekse krekkeld zijn. Antwoord nee, dat heeft niks met zijn capaciteiten te maken en de Jong als persoon, maar het is uitslettend dat er ooit bij Heerenveen. Ja, maar ik heb hem er omvregen en hij zei van ja, ik ken dat mooitje, want oors steken ze mijn hoes in de fik. Nee, die letterlijk zien. vind ik altijd een beetje makkelijk. Dan, Nee, helemaal Maar- niet makkelijk, want er ben natuurlijk een heel soort. het is nou support. net realistisch. Het is gewoon net Dan realistisch. ben je op pet dit en dan hing je moment. litten. Henk de Jong die sluit echt net uit dat hij ooit Nou, bij nog eens hij waarom sluit komt- Jereveen, maar alleen nog wat hij uitsluit is een directe oerstap. Tuurlijk, dat bad nou helemaal net, dus dat is net realistisch. Maar het zou qua type wel een man wezen die er prachtig Ja, bij zeker. past. En, Zeker. sfeerverhogend, optimistisch. Die al pikken jij de matten. Hè? Ja. Eigenlijk, Razend dan. Als ze hier het dwam hadden, nadat hij zei bij de Graafschap, ik wil waarom naar Friesland. Ja. En toen wie Cambuur gewoon jeder bij Henk als Jereveen. Maar dat is nou eens een jongen. Wat echt de kritiek is op Kees van Wonderen. Die jongens die staan in het veld zonder, er zit geen fleur in. Het is wel geen spelvreugde. En dat kan natuurlijk Henk als geen oor. Tuurlijk, dat hebben ik zijn. Hij zou prachtig passen, maar dat zit er op dit moment niet in. Nee. Orennamen nog? die- Er is Dijkhuizen er ik bij staan. Dijkhuizen? Marines? Ja, Marines Dijk. Ja, het is jouw eigen... Volgens mij de langzittende trainer op dit stuit. Hij heeft een keer 2 jaar bij Cambuur trainer Western. Is er naar Boetelon gegaan. Bij Cambuur is al heel gauw, had er een fjouwman in de eruit zet. Ja, toen hij had er nog een paar andere clubs in Nederland gehad. Utrecht als En assistent, nou hè? zitten er alweer fjouwerieën. Hij doet het heel goed bij Ik denk dat Excelsior. hij, ja, en elke keer weer, hè? Ja. Maar is dit al de eerste van jouw befaamde scoutingslistje? Nee, Marines ik, Dijkhuizen? ik neem hem zo even terloops. Oké. Niks meer, niks minder. Nee, want ik zou, ja. Maar dit komt net op het Shane Nunnally-listje te staan. Marines Ik Dijkhuizen. vind trouwens wel knap bij Excelsior dat ze mij heel weinig middelen. Ik heb dat juist er even hoe nagedacht. Ze hebben die Dallinga gehad, die wie topscorer. Ze hebben in het verleden Veldwijk gehad, die waar ik topscorer. Die Omerson, die IJslander, waar ik topscorer. En dan denk ik, knap. Ze hebben wel daar knap scoutingsbureau. Vooral ik zag spelers die het al oorskuren binnen sinds maart. Zo'n driehoedje bij Jereveen, die mij er voort en die bloeit er hier onderop. Die Nou, zo'n het hele Agrafiotis. seizoen al prima. Ja. Nou goed, Ferry de Haan had Verrast natuurlijk me. ook Hij altijd wel verrast me. contacten bij Excelsior. Driehoeds, ja. Sagré, Dus misschien- die linksback, die maar zeggen. Die vind ik Waar? Sagré, die linksback. Sagré, de linksback van Plus die even op. Excelsior. Sagré. Sagré. Ik heb hem noteerd. Nog even over Henk de Jong. Want Henk de Jong, die zie je op de tribune bij Cambuur in Jong PSV. Maar hij is in Skoft naar Hoestagien. Ja. Hoe zit dat? Net met ons, Jen? Nou, er waard, vooral na de 2-0 van Jong PSV, waard er toch het publiek in het Cambuurstadion nogal manmachtig om Henk de Jong roepen. Een situatie die wij natuurlijk al lang onkomen zeggen. Ja, al lang. Al zo'n Echt heel knap. juni. Ja. Nou ja, dat badde en daar viel hij hem heel ongemakkelijk bij. En hij zei, ja, dan weer de camera's aan, ze weer op mijn riochten en daar heb je hier nog in. Dus hij is in Skoft in de auto stapt en dit alleer met dank aan uw collega Geert, want die ziet Jonker Henk. Die ziet dus Jonker heeft Henk. alles mij maken. Oké, want komende vrijdag dan speelt het Cambuur de uitwedstrijd in Dordrecht. En de assistent-trainer van Dordrecht, dat is Pascal Bosgaard. En die is nou aan de telefoon. Dag Pascal. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe gaat het daar in Dordrecht? Want ja, we krijgen wel eens wat uitslagen door. Jullie staan 11e. Dat is voor Ja. Dordrecht een beetje hetzelfde als play-offs Europees voetbal. Met heel weinig middelen kun je een hoop doen. Zo is het. Zoals ik net hoor bij jullie. Ja, Dordrecht is een beetje het Excelsior van Zuid-Holland. Excelsior betekent steeds hoger, dus Ja, knap. dat klopt. Nee, het gaat goed. We hebben de stijgende lijn te pakken. We hebben nog niet echt heel slecht gespeeld, moet ik zeggen. We hebben 1 wedstrijd verloren en de rest op gelijk gewonnen. Dus dat gaat goed. Ja, je bent natuurlijk in dienst van Feyenoord, maar je werkt Ja. bij Dordrecht. Kan je even uitleggen hoe die constructie in elkaar zit? Jazeker, heel simpel. Ik ben eigenlijk gewoon in dienst bij Feyenoord. En Feyenoord wilde een trainer stallen bij Dordrecht die de boel een beetje kan opschudden. Die de boel wat hoger naar een hoger niveau kan tillen. En daar hadden ze in mij een ideale kandidaat in gevonden. Dus vandaar. Ja, en het gaat dus nou crescendo, dus dat kunnen we zeggen. Nou ja, goed, het gaat goed. Maar ik wil niet zeggen dat het crescendo gaat. Het kan altijd beter. Ja, volgende week of komende vrijdag speel je dus tegen Cambuur.
Nou vraag ik me af, doe jij misschien de analyse van Cambuur? Ik doe sowieso bijna alle analyses van alle tegenstanders. Dus wat dat betreft is het niet specifiek Cambuur. Ik doe eigenlijk alle wedstrijden, alle komende tegenstanders die wij treffen, die kijken allemaal. Oké, wat is je opgevallen aan Cambuur? Want als je zou zeggen van zoek de zwakke plek van Cambuur, hoef je niet lang te zoeken, hè? Want ze verdedigen niet. Dat zijn jouw woorden. Ze hebben ook wel wat ongeluk gehad natuurlijk de afgelopen wedstrijden met de goals tegen. Maar nee, dat het niet het Cambuur is wat ik zelf ken, is wel duidelijk. Ja, wat is het grootste verschil met het Cambuur zoals jij dat eigenlijk gewend was? Nou ja, kijk, ze hebben natuurlijk nu een hoop spelers hebben ze ook moeten laten gaan. Een nieuw elftal. Het heeft uiteraard altijd tijd nodig. Maar ze hebben ook wel ongelukkige goals die ze tegenkrijgen, waarbij ze slecht verdedigen. Een aantal hoekschoppen die ze tegenkrijgen. Dus ja, dat is wel voor Cambuur zijnde is dat niet heel best. Nee. Mis je Leeuwarden al een beetje, of niet? Jazeker. Wat mis je het meest? Nou ja, goed, ik mis het trainen op een bepaald niveau. Ik heb prachtige jaren gehad bij Cambuur. Maar goed, ik ben nu werkzaam bij Dordrecht. En ook hier heb ik het prima naar mijn zin. En ook hier probeer ik de boel een beetje op de rit te krijgen en omhoog te kijken. Maar hoe is je huwelijk, Pascal? Misschien wat een suggestieve vraag. Ja, maar, dat wel. Een suggestieve vraag. Want ja, voorheen zat je 5 uur per dag in de auto. En nu ben je met een kwartiertje thuis. De tijd die ik aan het rijden kwijt was bij Cambuur, die ben ik nu wel kwijt aan het werk bij Dordrecht. Oh, zoveel extra tijd zit erin. Met minder, ja zeker. Kijk, we zijn met z'n tweeën, Michele en ik. En wij doen eigenlijk alles samen. Dus er gaat gewoon veel meer tijd in zitten als dat je een grotere staf hebt. Ja, ik snap het. Maar je mist wel de kilometervergoeding natuurlijk. Die mis ik zeker, maar ik heb nu wel een auto van de club. Die kreeg ik bij Cambuur niet. Oké. En je luistert natuurlijk op die weg van Rotterdam naar Leeuwarden altijd naar de Sportcast. Dus dat... Ik luisterde heel veel podcasts inderdaad, en waaronder de Sportcast. Juist. En die mis ik. Ik mis nu inderdaad heel veel muziek. Ja. Nu heel veel muziek. Ja, het is niet allemaal muziek. Laatste vraag trouwens. Geen suggestieve vraag hoor. Maar moet Henk het stokje overnemen? Nou ja, dat is een lastige vraag om te antwoorden. Kijk, Henk heeft het fantastisch gedaan. En als de roep om Henk in Leeuwarden heel groot is, dan denk ik dat Henk een goede kandidaat zal zijn. Ik hoorde ook net bij jullie zijn naam vallen bij Heerenveen. Ja. Maar ik weet niet of dat echt zo is. Ik weet niet of hij dat ook zou doen. Maar goed, kijk, op het moment dat de club bepaalt dat er een nieuwe trainerstaf moet komen, dan zal Henk ongetwijfeld klaar staan. Maar ik ken Henk ook een beetje, want ik hoorde ook van jullie dat Henk afgelopen week wegging in de rust of eerder wegging. Kijk, Henk is niet een trainer die echt aan stoelpoten aan het zagen is. Helemaal niet zelfs. Die wil het beste voor de club, het beste voor Sjors en de staf. Dus nee, ik denk dat het uiteindelijk wel goed gaat komen met Cambuur en met Sjors. Dus wat dat betreft is de roep om Henk groot, maar ik denk dat het wel rustig zal blijven. Ja, je hebt nog wel een beetje contact met Henk ook, of niet? Ik heb zeker met Henk heel veel contact nog. Ja, goed. Nou ja, heel veel succes. En waar moeten we vrijdag op letten, Pascal, bij jullie? Wie moeten we in de gaten houden? Nou, ik zou naar het spel kijken als ik jullie was. Oké, dat ziet er heel verzorgd uit. Geen toevalvoetbal? Nee, we hebben, en dat is wel leuk, hè. Dordrecht is de afgelopen jaren 18e, 17e, 16e geëindigd. En nu hebben we een spelsysteem wat we goed beheersen en wat leuk en attractief is. En dat is leuk om naar te kijken, denk ik. Nou, we gaan er allemaal voor zitten. 4-2-3-1. Dankjewel. Dankjewel Pascal, dat je er even aan de telefoon wilde komen. Geen enkel probleem. Oké. Hoi. Dit is trouwens een Sjoggersvraag binnenkwam. Een Sjoggersvraag. Even, ik zal me even vallezen. Goed bezig man. We genieten je alle weken weer van de podcast. Een vraag. Weet je misschien het antwoord op weten? Wat is er mooi Sidney van Hooijdonk gebeurd, deze simmer? Nou goed. Dat is natuurlijk een vraagje van Roelof. Want hij standaard Google op die telefoon stingen. Ja. Nee, ik heb toevallig wat een vreegsteam van hem aan. En toen had ik nog net zocht. Dus ben ik nou aan dan. Ik wil zien dat hij dit weekend invallen is bij Bologna. Volgens mij in de 80ste minuut of zo. Vaar Zierikzee, dat is de eerste spits. Ik een Nederlander verzet. Ja. Dus marktwaarde is nog steeds €6 miljoen. Zag ik eerst in trouwens. Dat is wel een aardig bedrag nog van Hooijdonk. Hij 3 wedstrijden spelen nou daar in de Serie A. Oké. Net heel vol, hè? Nee, net een heel Hij is het 12 of tweede spits in Bologna. Oké. Waarom, Helly? Nou ja, ik denk dat Jereveen nog spitsen het. Oh ja, dat klopt. Eerlijk zijn. Alleen als ze zitten al hier op de bank. Ja. Maar ik zou echt zeggen van... Ja, vraag je er nou voor dat Karlsbak en Nicolaescu... dat die in elk geval weer wat onder het voetbal in komen... dat die weer wat beter komen. Ja, we staan bij de sportkast dus Ieper voor Sjoggersvragen.
Wij zijn een Ieper van Sjoggens vragen. Dat is een oproep. Nee, maar dat is goed om te weten. Ja. Ik bedoel, mochten er vragen komen. Mocht jouw broer dus vragen hebben, nou, dan kun je ze opsturen. En wie weet, wordt hij dan behandelen. Goed, supporters, sponsoren, vrijwilligers, zelfs een aantal spelers die willen graag Henk de Jong. Waarom hebben we als trainer bij Cambuur? Wil Henk zelf dat echt graag? Ik moet even nadenken, was toch alweer... hij zit natuurlijk ook altijd onder contract bij Cambuur. Ja. Wil Henk graag verlengen? Daar komt het eigenlijk op de hel. Dat weet ik niet. Oh. En zelfs spelers willen hem waarom, hè? Ja. Hoe is dat? Nou, dat weet ik. Oh. Ja, er zijn spelers die het zeggen van dat die graag weer met Henk werkje willen. Maar ik heb het idee dat Henk echt heel graag weer bijtekenen wil. Henk wil vooral weer onder de slag. En Henk en Cambuur, dat is natuurlijk een combinatie die de oranje jaren succesvol werk had. En ik denk dat Henk altijd on hem leidt dat graag wegshirt. Want dan kan die mooie Jerry Friesland weer in blijven. Maar hier natuurlijk een flirt of een flirt. Ja. Wat we dan zeggen, met NAC Breda? Of is dat onderdeel van het tactische spelletje? Ja, als je NAC, beide geen trainer, hè, die binnen trainer kwijt. En wel clubs die bij hem passen. Hè. Het zijn volksclubs. En ik vind NAC... dit hier werd teleurstellend, maar er zit elke keer lees ik dat de Section Sontje Tours het meest zitten. Hè. Prachtige club. Is zo knap. Ja, maar het is gewoon een mooie club. Willem II hier er wel past. Ja, maar het enige nadeel dan voor Henk is dat hij dan weer 4 voeren in de auto zit. Ja. Als je alle dagen heen weer rieden wollen van... dat is net het wan. Dat is net het wan. Nee. Maar goed, Roelof, neem eens een containerbegrip. Een containerbegrip, nemen ze in. Dan krijg je nou in een eke... Nee, nemen ze een containerbegrip. Chemie bijvoorbeeld, nemen ze chemie. Strijd. Chemie. Passie. Passie. Is er nog passie? Vechtlust. Is er nog passie en vechtlust bij de spelers om toch het vuur te gaan voor Sjors Ulte? Door wie is bij de wedstrijd toch, Vreed? Nee, ik heb het schakelkanaal gezien. Nee, dan kan ik me voorstellen dat net mij keer in haast. Maar dat is er zeker. Dat is er zeker? Ja, ik had de eerste helft vooral nog op het netvlies. Ja, daar wie het inderdaad iets minder in te zien. Maar de tweede helft, daar kwam het wel heel duidelijk naar voren. Want als je met Sieman eigenlijk in een kwartier een 2-0 efter staan omzetten in 2-2. Ja, knap. Dan kun je net zeggen dat er geen vechtlust is. Nee, maar het wie in de A-junioren van PSV, toch? Ja, maar Santigo-land... Maar knappe lichting. Ja, Santigo-land, daar het PSV haast $1 miljoen voor betellen. Zo'n 100.000, ja. Nou ja, dat is haast een kwart van de... dat is meer dan een kwart van de spelersbegrutting van Cambuur. Van één speler. En dat wie jong PSV kwam ik echt maar in principe de gewone olven, de beste spelers die ze opstellen kennen. Ze speelden een aantal weken in FC Grains. In die weken moesten ze ook in de Youth League. En toen speelden er 8 oren spelers. Ja, nou wie het eigenlijk echt de basis. En ja, er zit een heel soort talent. Dus dat niveauverschil, dat wie zeker onwijzig. En heel vreemd is dat ik net, denk ik. Nee, maar daar is die wedstrijd Sjoen, hè. Ulte is je nou haast een Ier. Ja. Toch? November. Hij is toen in november doorgezet voor het WK. Ja. Kun je nou enige lijn ontdekken in het voetbal van Cambuur? Zoent de simmerstop. Dat wie voor de simmer wie dat minder. Omdat het echt richten wie op handhaven je. En hoe dat maakt in die zin net zo vol uit. Maar die lijn die zit er na de winterstop wel meer in. Ja? Ik heb juist dit, wat door die spelers die willen Henk de Jong. Dan denk ik, ja, als er een speler vreegst, was toch Henk de Jong. Nou, dat zoek ik ja zeggen, want volgens mij luidt hij vind ik goed en is een goede trainer. Maar ik heb juist dit dat vriendenseizoen Ulte echt net goed lijn in de spelersgroep. Maar juist nou wel dat het juist die switch juist maken is. Dus ik denk dat hij juist wel goed luidt bij de spelers. En bij het publiek? Bij een groot deel van het publiek. Suggestieve vraag dit. Bij het grootpubliek idee had ik het idee net, maar ja, ik ben net. Ik heb het idee dat het is wel grappig, want dat is hetzelfde hier. Kijk, voor sommige Heerenveen supporters, die Heerenveen supporters zouden misschien wel graag de trainer van Cambuur gaan willen. En bij Ajax willen ze al de trainer van Feyenoord. Het is wel grappig. Maar let ik wel, dat het het draagvlak onder een pad van de fans van Cambuur is inderdaad net heel grut. Takkelijke die het heet ek, maar dat is een heel iets groepje. Dat zei het van, nou eens op, maar die roep om Henk hield niet. Maar wat zou het beste wezen nevens die voor Cambuur? Dat is Trogier met deze trainer. Dat de komende man onzien hoe hem dat ontwikkelt. En dan in de winter een besluit nemen over volgend seizoen. Pas in de winter. En dan als je in de selectie kwalitatief te verbeteren. Want
er is gewoon net zo heel veel kwaliteit in die ploeg. En dan nogmaals, nog altijd even een beetje zien in verhouding met hoe dat zit in de eerste divisie en ten opzichte van andere ploegen. Maar ik vind het gewoon net zo hele goede ploeg. Nee, maar ja, goed, dat het Sander van der Heijden had je wel eens aan deze tafel zitten. En die zei echt van, ja jongens, ze winnen eens een keer, ze verliezen eens een keer, ze spelen eens een keer gelijk. Ja. Het wordt gewoon, en dan wil je, maar dan promoveer je net. Dan wil je zesde, zonde. Ja, nou ja. Hele de misschien play-offs en dan En dan gaat het vaak mis. En En dat is het dan weer. Kan het soms ja, raar lopen. kan ik goed gaan. Dus juist dat kon Almere City. Ja. Dus dat, en daar kun je nou nog niks zo zeggen, want we zijn nu in oktober. Dus Maar Doos zei het gewoon rustig blijven en in elk geval pas in de winter, want het contract van Ulte rent al. Ja. Pas in de winter zien wat je dan wil willen en misschien het contract beziek je te verlengen met Henk de Jong. Nou, dat hing het ervan af, want als Ulte de komende man Shenlit dat hij het meer op een rit krijgt, dat dat de resultaten beter worden, dat het voetbal beter wordt. Dan heb je eigenlijk net een reden om hem eruit te zetten. Oké, en dus vind je dan, als het nou de komende weekend goed gaat, dan zou je verlengen met Ulte en dan zeg je dus, neem je Auski van Henk de Jong. Dan is dat de consequentie. Ja, dat zou je van. Dan is dat de consequentie. Ja, dat zou je dan. Wat is op dit moment het beste wat Jereveen van kan? Zo suggestief. Wim, wat is nou het allerbeste, het advies? Rustig blijven, niet panikeren, geen impulsieve beslissingen nemen, past totaal net bij de club. Ik heb 48 jaar seizoenkaart, prachtige momenten meemaken, maar ik mindere perioden. En ik vind dat de trainer die kans krijgen moet om trots te gaan. Wat vind je van Wonder een goede trainer? Dat vind ik moeilijk om te bepalen. Ik heb hem, Hans en ik hebben mij geholpen met allerlei sponsorjoen in de provincie. Nou, daar wie Ferry de Haan altijd en daar wie Van Wonderen en ik altijd. En persoonlijk wie het contact altijd prima. Het is een prettige man. Zeer prettige man. Ik is echt bij die persmomenten, hè? Kijk, daar zitten wij dan vaak, hè? Hij is ook voorkomend en plezierig. Ook niet een man van schreeuwerige taal en protodrokte lanceline. Toen er kwam, ik zei iedereen, nou prachtig, hè, want bij Go Ahead hier dat geweldig dingen. Dus gewoon rustig blijven en ik zag wel perspectief. Ja, als er nog 3 of 4 nederlagen achterom komen, zitten we hier weer aan tafel met een oorverhaal. Maar ik zag wel perspectief, want op zich heb je wel een mooie selectie. Ja, en dat denk Saroui ik. die valt op dit moment, ik weet wat, dat is jammer, hè, want dan het gevaar moet van hem komen. En dan van rechts Walenmark, nou, het middenveld, dat stiet er op dit stuit ik wel. Brouwers wat meer naar voren, want dat wie bij Go Ahead een man. Ik dacht uit de Holle, die maken daar onder Van Wonderen 4, 6 goals. Ja, absoluut. Dat was een scorende middenveld. Roelof zie ik het even Ik op. over dat klopt. Nou ja, en het centrum is weer dicht. Ja. Hè, de rechtsbackpositie. Maar daar een toch, je probleem. neemt haast elke niet op. Ik ben wel optimistisch, ja. Ja, je neemt elke speler op. Uit zijn 2. En dan ben je bij de backs. En mijn reden natuurlijk. Want ja, dat is op 2 plakken. Ja. Het zwakke plak in de defensie. Nou, meer Heerenveen. rechts, want Keuler die... ik heb even wel eens gedacht, Keuler ken ik gewoon wel weer op een linksboeten. Maar ja, daar zit Saroui. Maar er zit Saroui, maar Keuler die had even een minder periode gehad, maar die komt er wel weer aardig. Ik vind hem weer aardig. Maar Keulen is net echt een back. Opkrabben. Het is net een echte back. Nee, in de 4-3-2 vind ik het een hele leuke back, want dan kun je die Ja. hele kant Ja. bestrieken. Maar ja, in de En in jouw 4-4? Ja, Goed, misschien ook nog wel... en dan is hij een van die fjouwer, hè? Ja, hij is hier van de fjouwer. Maar over die rechtsback-positie, je hebt toch ook die zeer talentvolle Noor Brouwde. Ja, dat Ja. vind ik. En heb ik een aantal keer jongen Ja. bij de jeugd, maar hij is toen invalend in Utrecht. Ja. Ieder een paar acties en toen dacht ik, wat is er met die rechtsbackpaard? Want toen ging ik naar het toilet was en toen kwam ik waarom, er stond die Brouwde erin. En toen dacht ik, daar zeg ik nou acties van sodemieter. En dan denk ik, hebben die Witteveen ook, die ik volle vaker jongen wilt. Ja. Zien Uit zijn... om Ja. Leve Witteveen als je hem eigen ontdekking Chain Nunnally. Ja, die had hem toen ook. Ik ben Utrecht heel goed vervangen. En Nunnally moet gewoon blijven. Maar je hebt wat meer variatie. En die Brouwde, ik vind die moet ik een kans hebben. En Keulen, die is weer op een wijver om. Ik vind dat wij op zich hebben een mooie selectie. Iedereen is fit. Dus niet domdenken. Wat er gebeuren moet, rustig blijven. Massaal naar het stadion.
En Hans en ik zullen loerder razen en roppen nog dan normaal. En geen gele kaarten, dan ik mooi. Geen ik weer mij de reden, geen mij. En vanuit achteruit dus vak krijgen we weer de bekende kritiek. Zitten, Oh, dat is een goed zakken, teken. zakken. En dan draait Hans hem altijd om. Je hem applaudisseren alleen nog maar bij een goal. En daar gaat het net om. Wij moeten echt met z'n allen die 12e man wezen. Maar en zei ze dan, waarom? Is dat dus met een soort gekibbel daar op die tribune? Nou, we hebben... Hier in Lien hebben wij de kritiek van achter u zo. Dat de mensen zeiden, je staan 90% van de tijd. Dat klopt. En toen zeggen ze niks en toen hebben ze contact met Riemer. Toen vonden ze dus ludieke actie de helft van de seizoenkaart weer om. En dat begreep ik wel. Maar wij loeken er niks van aan. Ze zeggen, zakken zitten, dan draaien we ze om en zeggen we even lulken en we gaan gewoon wegstaan. Maar maak je hem dan net naar Nieuw-Noord? Want daar kun je hem 90 minuten lang staan. Ja. Dat zou een beter vak wezen dan. Ja, maar zo'n de leeftijd en de conditie van mijn broer is dat net mogelijk. Vooral de broer, hè? Ik weet duidelijk. Die hartstikke Die shirt won aan Heerenveen trouwens. Wij moeten wel een zitplak hebben op dit stad. Maar vertel nog even dat verhaal, want dat vind ik zo'n mooi verhaal. Want je juichen altijd en bij elk doelpunt van Heerenveen op de tribune, dan je bordvrouw, treituten. Ja, die bordvrouw is vet. Dat is ontzettend. Oh, is die vet? Ja? Ja. Dat wel een causaal verband? Nee, dat wie dus altijd zo. En dat wie een hele mooie, aardige vrouw. Die zit fjouwenplak en jonker in. Dan ren ik bij een goal. Dan ren ik naar een liedsplatformke. En dan steek ik een hele tijd te juichen. Ik heb heel een keer gehoord. Dan kwam Hans bij mij. Ik tikte hem op schouder. En zei, Wim, kom maar weer mee. Het is al 1-1. Ik helemaal net jongen. Maar die euforie is altijd ontzettend groot. Omdat ik die in mijn werk nooit kwijt kon. Oh ja. En dit is zo'n fantastische uitlaatklep. Ja. Ja. En dan heb ik een beetje in de hoop dat die mooie vrouw daar komt. En ik tutte haar dan 3 keer. En op de vromreis natuurlijk ik weer 3 keer. En toen ron ik een keer met de tv-ploeg van Heerenveen uit het veld heen voor een interview. En toen vertelde ik dit verhaal. En toen zeiden ze, Anker, hoe is dat oorlog met die vrouw? Nou, ik zei, de wedstrijd Heerenveen-Heracles. Toen wie het nog 0 en toen wie ze naar de 6e goal, wie ze zwanger. Ja. Daarna heb ik haar net missie in. Nee, ze zit nou in het veilige orenvak. Zit op orenkant. En ik heb financieel moeilijke jaren gehad. Goed zeg. Dat is altijd prachtig. Ja. Hey jongens, we gaan al staan gewoon naar het einde taap, maar komt het goed bij Cambuurtje in Dordrecht? Ik hier een heel verhaal nog Tarret over Milan Smit en Robert Soldrikis, maar dat gaat het niet meer worden. Natuurlijk. En over het bier gooien. Oh, en over het bier gooien. Dat doen we nog eventjes toch? Waarom ik net? Milan Smit en Robert Soldrikis. Want daar wie die suggestieve vragen hoor. Ja. Eerst even Jere naar Milan Smit. Ja, ik denk normaal gesproken zul je denken dat je blijft staan. Daarom kwam het voor mij ook als een hele grote verrassing en ook als een hele grote teleurstelling. Alleen, ik heb meer tegenslagen gehad, dus ik ben er weer goed mee omgegaan. Ik heb dat vandaag wel laten zien, denk ik. Is het dan moeilijk om de knop om te zetten en toch vandaag maar weer positief op de bank te gaan zitten? Nou ja, zoals gisteren heb ik het wel even moeilijk mee gehad, op de training ook. Maar dat is logisch, denk ik. Maar ja, ik moet niet te lang bij stil blijven staan, want ik moet mezelf weer in de basis knokken. En het heeft geen zin als je in die negativiteit blijft hangen. Ja, dat zei Milan Smit. Kusto het begrepen, de wissel van Ulte. Dus Uldrikis die de vakka krijgt boppen Milan Smit. Nou, er zit natuurlijk wel een gedachte achter. Want dat had Ulte ook uitlijn dat bij de wedstrijd, bij het spul van Jong PSV, meer een onspeelpunt paste. En dat is Uldrikis natuurlijk volle meer als dat Smit dat is. Alleen het is wel lastig uit te lezen, als je het houdt de fans en het krediet dat Ulte had, dat je een speler die het 6 doelpunten maakt in zo'n wedstrijden, en ik al zit er een hoop penalties bij, dat je die eruit haal je. Dat persoonlijk hier ik dat net in. Hier ik een spits die het 6 doelpunten maakt in zo'n wedstrijd, hier ik altijd steen litten. Ja, en dan komt hij in de tweede helft, komt hij erin en dan scoort hij ook nog een leak. Ja. Nou ja, en daar helpt er hem zelf net mee, Ulte, dus maar. Waar zit er dan komende vreed in de spits, Tinksto? Ja, dat vind ik lastig om te zeggen, want Zeg toch maar wat, want ja, dan zit je dan toch in deze podcast. Oké, wacht, ik doe een versissing. Bij de volgende thuiswedstrijd stiert Smit in de spits. Ah, is dat het onderbuikgevoel? Ja.
Smit in de basis. Tien NAC Breda, hè? Thuis. Ja, Thuis. want dan Oké. is het een interland weekend en dan is Ulrich er net. Ja, nou ja, oké, keurig. Dan nog even, Roelof. Lachen. Ja, lachen man. Roelof, toen zou je dus van eigenlijk, want Cambuur had verlen. Ja, dat is mooi kregen, hè? Ja. Ze hebben verlen van Jong PSV. Ja. En ze stieren 2-0 achter. Dan komen ze op 2-2. Prachtig. En dan komt het publiek, wordt die wedstrijd stil, want dan komt er een plastic glas bier komt op het veld en laat die wedstrijd stil. En vervolgens is Cambuur weer uit die zwang. En Doos is eigenlijk van het publiek had hem zelf in de voetsketten. Nou, dat zei Andor. Maar ik ben het wel met Andor eens. Ja. Want Cambuur ziet in de swing en die swing werd eruit hellen. Dus het de trainer van PSV hier ik zo'n leuk is. Zou Jos al tegen dat hij kreeg van de trainer van PSV. En volgens mij vond Jos het zelf ik. En Jos wie zelf dan is in het interview met Dijna wel redelijk van een beetje gematigd. Maar ja, dat kan je niet op camera. Kun je dat dan net zien, want dan vallen ze de supporters aan. En ik hier bij die 2-1 voel me op. De 2-1 die Cambuur scoorde, voel me op dat er toen al heel veel bekers richting het veld gingen. Echt een stuk of 10 al. Dus ik denk, maar ja, blijkbaar kon ze net zo hard gooien dat hij op het veld kwam. Ik had heel erg het idee dat het omdat het echt. Nou, we gingen het op één wedstrijd, nee, wist net zeker, maar alle thuiswedstrijden nou stil aan binnen terug dat er wat op veld spieten is. Ja. Dat er, dan is er sprake van een tendens. Ik heb het idee dat er iets bewust in is, dat er een groepje zit of staat dat bewust doet. En ik vreemd me maar door hartstikke nog helemaal bellen bij Aad de Graaf. Van, wat doet de club om dit zin te gaan, om dat vat te komen? Ja, in ieder geval de oranje thuiswedstrijden hebben ze naar Boedenta echt oproepen om ermee op te houden. Echt vanuit de spelersgroep. Ja. Maar ik sluit net uit dat er nou nog weer meer oneindig wordt. Want de zei dat het is gewoon een tendens. En het kinderclub yield kosten en altijd zat ook het. Nice dat het de club punten kost. Want ik ben er heel erg van hoe het sjoegen dat Cambuur ooit net verlen hier. Nee. Want mij die verloren tactiek, het stier al oors. De hier jong PSV, die wist ik gewoon geen riem mij. En dat het wil boosten. En ik zijn inderdaad naar de tiert. Dus nice dat het om de club heen van problemen zwaar het had het nou ook op het veld consequenties aan. Dus inderdaad, de fans die zitten haar zelfs in de forten. En ik sluit net uit dat er nijtocht wordt orenmaatregels. Misschien een grutter net. Ja, dat lijkt het mij toch. Gewoon een grut net. Gewoon echt, gewoon door kippengaas. Ja, nou ja, dus zo ik nog sinds kennen, we verkepen geen Drooglegging. bier meer. Ja, Alleen, maar ja, nou, wat smiet dat de club op, ik jongens? vooral, Al dat bier, ik denk wel 50.000 euro misschien. Ja, we in Vaderhuis toen heen we het roer. Ja. Toen zei Ander dat 40.000 euro. Gemiddeld Nou, gaat het om 40.000 euro, 44.000 euro per thuiswedstrijd. Dus dat is een behoorlijk bedrag wat je natuurlijk als club net missen kennen, net missen willen. Maar wat ik net snap in, want het is net dat zo al je wel kennen, misschien helpt dat mooi. Maar elke keer dat het gebeurt, er staan camera's op, dan kun je diegene eruit pakken. En die komt er dan eerst even net met in, denk ik dan. En op een gegeven moment, ja, dan denk ik dat je ze al je toch wel te pakken hebben. Dan had het op een gegeven moment dan. Ik bedoel, het percentage wat zou dom is om zo'n bier op te gooien, is echt net zo'n grutje. Dat ben echt maar een aantal die er toch. Ja, ik lees het voor dan, Wim. Wim, wat is het antwoord op dit nieuwe fenomeen, bier gooien op het veld? En al die wedstrijden die staakt worden. Tja. Nou ja, wat ook zei, iedereen oppakken, afvieren. Maar netten, zo ik kennen, krijgt de club, als je blikjes op het veld doet, krijg je er ook een boete voor? Nou, ontnoot daar nog net. Nog net, maar ja, hè? als het elke week gebeurt, dan Ja. kan een KNVB natuurlijk net even blijven. Nee. En ik vind persoonlijk dat de regel echt nog wel weer eens in het licht worden kennen. Want ja, ik denk ook dat je onderskiert met je kennen tussen de vreugdebiertjes, zoals die neemt worden, en gewone biertjes tijdens een wedstrijd die je gooien in de richting van een assistent skietschuchter of een speler. Ja, het is op het heden heel rigide, hè? Dus Ja. Elk blikje. Aan de andere kant, het is duidelijk. Je gooit We net weten eens wat dat is, hè? naar een bepaalde speler daar, hè? Dus daar zul je wel wat nuancering in aanbrengen kennen, hè? Want het zijn geen aanstekers, het zijn blikjes en zo nou dan denk maar dan ik. hindert het niet wat je smieten. Maar goed, het is een heel groot probleem. En zelfs En het- Jo had er geen oplossing voor. Nee, Nee. Nou goed, misschien heb je wel een oplossing voor een paar overdenkingen. Dat is altijd het leukste. Ik verdedigde altijd de verdachten. Precies. Maar ja, ben deze jongens wat te verdedigen? Die van die glazen bier op het veld gooien? Ik ben mijn pensioen. Oh, je bent bij pensioen. Ander verhaal. Ja, overhaal. Jongens, 3 overdenkingen voor elke niet in. En je mat er antwoord op, Jan. Je mat een keuzemaatje.
Je moet je net beroepen op je zwijgerecht. Of wat voor recht dan ook. Elke nien krijgt er in en we komen er net op waarom. Andor, George Ulte of Henk de Jong? Ik ken deze vuur. Ik heb dit al eens jaren gewoon. Nog een keer, George Ulte of Henk de Jong? Nou ja, George Ulte is nou de trainer, dus George Ulte. George Ulte, de bloost hardnekkig. Tak een weekend krijgt zo weer deze stelling. Prima. Roelof, Kees van Wonderen of Ruud van Nistelrooy? Nou, die is heel makkelijk. Kees van Wonderen. En de les is voor Wim. Fjouwe treien of fjouwe 4 wien? Fjouwe treien. Goed zo. Mike, jou dankzij. Altijd. Voor de komst naar de studio hier in de Sportcast. Het wie is een genoegen. Net weer via Jenne Woord, waarom hè? Nee, kies gewoon 15 kilometer richting Skingen. Menaldum. Afslag Menaldum. Jongens, ons na je weekend. Vandaag.